Welkom Mark mensen, ik moet best wel zeggen bedankt voor de steun. En het is de week van... Het is de week van 13 februari tot en met 19. Major week, Mark mensen. Je hebt de energie van de magie, de energie van de moe en die energie van de raad van fortune. Emotie is sterk, maar het is positief. Een nieuwe liefde. This is een Scorpion persoon. Sommigen van jullie hadden some sort of contact met een Scorpion persoon. Misschien het was niet de tijd. Deze persoon komt wel terug. Oké. Nu, de energie van de magie laten zien heel veel oneerlijkheid dat is gebeurd in het verleden. Dit creëert heel veel emotie voor jullie mensen. Communicatie, documentatie over een huis, een zaken, misschien je eigen contractual overeenkomst. Je komt achter dat het was niet gebaseerd op feiten. Sommige van jullie mensen gaan recognize dat je dacht dat een huis of een zaak of een contract was goed legaliseerd. Het is niet zo. Emotie voor heel veel van jullie mensen. Heel veel van jullie mensen wordt verdrietig. Heel veel van jullie mensen gaat op zoek naar een ex-vriend. Dat is een Scorpion. Nou, de magie, dames en heren, is over Mercury communicatie. Oké, dus als je ziet de magie met de 8, met die kaart van communicatie waar sommige van jullie was niet van op de hoogte. Er is zoiets dat sommige van jullie dacht dat een contractual overeenkomst voor een zaak, het komt op als een zaak, het komt op als contractual overeenkomst op je werkvloer of over een huis, dat het was in orde en nou je komt achter on, het is zoiets dat jullie wordt gewoon klots uit de lucht en recognize, oh, heel veel zorgen voor jullie mensen in deze week. Sommige van jullie mensen dat geen professional help of advies. Heel veel geheim komt uit over u als een persoon. Dus het is een situatie dat een ram Leo boodschap de persoon kunnen jullie mensen geadviseerd iets en nou kom je achter. Voor sommige van jullie is je vrouw, voor sommige van jullie is je moeder, voor sommige van jullie het is een vriend of een kennis. Maar je komt achter dat deze ram Leo boodschap de persoon had heel veel informatie of vertel of had heel veel geheim. Sommige van jullie mensen, het is zoiets als jullie mensen gebruiken en onder gebeurt iets met, je zegt dat je bent één zodiac sign en mensen recognize dat is niet waar. Dus jullie mensen is zoiets als je probeert iets te vechten, maar je hebt geen recht daarvoor. Sommige van jullie mensen gaan even scheiden. En ik denk dat heel veel mensen gaan recognize heel veel informatie over jou. De scheiden is dat je wil iemand anders tegenwerken. En deze persoon gaat winnen over jullie mensen. Vanwege dat mensen gaan recognize dat jullie mensen hebben heel veel geheim van vroeger. En doordat dat kind niet werkt in je voordeel, maar in je nadeel. Dus geheim. Als je bent een kind en je bent
ja, immigreren naar Nederland, maakt mensen. Mensen gaan recognize dat je moeder of degene dat heb je genomen, had de waarheid niet gesproken. Of ik ken een situatie waar mensen nou krijgen inzicht van een ramely of boodschap persoon. Met communicatie en documentatie lever op. Mensen recognize dat deze persoon kunnen iets doen dat was niet door de boek. Dus it is a serious issue, serious problemen dat komt op voor jullie maakmensen. Het is een situatie dat jullie maakmensen hebben gedacht en hadden goed, je dacht dat alles was in orde en zoiets als jullie maakmensen wordt geconfronteerd dat alles is niet in orde. En jullie mensen dat gaat scheiden, mensen gaat recognize dat je bent niet some sort of informatie gaat leven op. Dat jullie mensen dat gaat scheiden. Door de scheiden beginnen mensen te graven en graven en graven. En daar gaan de mensen nou achter komen. Heleboel dingen. Dat gaat niet in je voordeel werken, maakmensen. Dus je ziet, soms is het, en het is alleen voor maakmensen dat gaat scheiden, want het is een situatie waar je denkt, iemand heb je onterecht gedaan, maar eigenlijk heb je jezelf in je vinger gesneden. En het is een situatie waar dit is alleen voor mensen dat gaat scheiden. Omdat die mensen dat gaat scheiden, nou kom achter, dat was helemaal geheim. Over geld, over iets in het verleden. Dat was some sort of a double spelen, waar het had mee te maken met mensen had recognized dat sommige van jullie maakt mensen een double leven of een double, iets dat is double. Dus het is een situatie waar het heeft voor heel veel van jullie maakt mensen dat is geïmmigreerd naar Nederland. Door de scheiden mensen gaat dingen even af te komen. Dat gaat niet in je voordeel werken. En de situatie is dat je begint te aastigen en te eeuwigen. Want je ziet, de situatie is dat je wil dit, je wil dat, je wil dat. En doordat mensen dat gaat scheiden, dat is niet geboren in Nederland en op de Nederlandse nationaliteit niet. Mensen gaan nou recognize dat informatie gaat even boven water komen. Dat je gaat deze niet winnen, maakt mensen, omdat ten eerste gaat heel veel informatie dat jullie maakt mensen, die gaat graven naar je verleden en dan recognize dat some sort of a contractual overeenkomst dat jullie hebben is niet gebaseerd op feiten. Dus het is voor heel veel van jullie maatmensen, je wordt depressed. Heel veel van jullie maatmensen gaat nou recognize dat hey, je dacht dat alles was boven water en je recognize dat misschien je moeder, je tante, ja, ik ken je dochter, de ouders ook. Dat soort van situatie dat deze mensen is zoiets als communicatie. Documentatie over een huis dat jullie maakmensen zeggen dat is voor jou. Mensen gaan recognize het klopt niet. Hier zie je heel veel geheim over een ramely of boodschap persoon. En some sort of a rise dat deze persoon, some sort of a rise en het heeft mee te maken en ik zie dat jullie worden helemaal paranoia. Verdriet, omdat je gaat nou recognize als een steenbok person. En het is zoals als jullie maakmensen hebben gemanipuleren en creëren chaos voor een steenbok person. En mensen gaan nou recognize, want dit is Jupiter in steenbok. Een steenbok wordt succesvol over jullie maakmensen. En het is zoals als je creëert some sort of a chaos, omdat Jupiter in steenbok is dat het is een situatie dat mensen gaan recognize dat de ziekte van een steenbok heeft mee te maken met
jullie maakt mensen. Okay, it is so it says jullie maakt mensen have some sort of a jealousy, some sort of a friction, some sort of a hate. Taken iemand en deze person can't now recognize wat en wie en wat het is. De energie van voor sommige van jullie dat gaat scheiden, je krijgt gewoon keihard terugkoppeling. Omdat het is een situatie waar jullie kunnen moeten een huis verlaten vanwege dat mensen recognize dat de contractual overeenkomst en hoe jullie maakt mensen hebben een huis of een zaak gekregen. Het is niet gefinancierd door jou, maar gefinancierd door je partner of iemand anders. Dus hier hebben jullie maar geen voet op te staan met de situatie. Ik zie dat dit is een situatie dat komt keihard aan. Omdat het is een situatie dat komt van het verleden. Waar jullie marktmensen staan stevig in je schoenen over zaken en een huis. En mensen recognize. Je had en je kon deze zaak of alles niet gefinancierd. En mensen nou recognize dat jullie maar het niet de waarheid gesproken en documentatie leveren op informatie dat laat het even zien. Dus, je ziet dames en heren, het is een situatie waar niet iedereen is voor iemand dat probeert een andere persoon dat heeft ze geholpen of hij geholpen om de tapijt van zijn voet uit te halen. En dan val je daar in hetzelfde dingen. Dus je probeert iemand, chaos voor iemand. En daar kom je terecht, waar wat je hebt gecreëerd bij de persoon, je valt daarin. Dus dat zie ik, dat gebeurt. Het is zeer emotioneel en zeer emotioneel voor heel veel van jullie, omdat jullie marktmensen gaan recognize dat een ramly of boodschap person have je naar de verkeerde weg opgeleid. And it's so it says, this was a friend, a kennis, of a so-called person that doet so. It says, die was vrienden. Je gaat nou recognize dat deze persoon had een heleboel geheim. En door deze persoon geheim, deze persoon laat je iets doen. Dat leidt je nou op een plaats waar je recognize, je hebt alles verloren. Dus het is een situatie waar sommige van jullie hebben een vriendinnetje of iemand die is supportive en zo. En this is it, dames en heren, luister naar je eigen intuition. En je ziet, this issue en de situatie is career, omdat mensen nou recognize en krijgen inzicht en zie dat het is een situatie en dit is niet van allemaal van jullie, sommige van jullie gaat gewoon achterkomen dat er is. En ik kan jullie maakmensen gaat recognize dat some sort of informatie dat een maag hebben of een tweeling is niet gebaseerd op feiten. En dat deze tweeling mensen krijgen nou inzicht en recognize the connection of a tweeling en een ramly of boodschap de person en de geheim dat ze allemaal had gehouden. Dus de waarheid is nou boven water gekomen, omdat is zo het says jullie maar kunnen getrouwd of in some sort of a relatie met een maatperson of een tweelingperson en mensen recognize documentatie en informatie dat de tweelingperson heeft. Een boodschap de person had het aan deze persoon gegeven. En nu mensen recognize wat hij of zij heeft gedaan. En de connectie met deze tweelingperson. En deze boodschap de person en de geheim dat ze had gehouden. Dus ik ken je partner en zijn moeder. Voor sommige van jullie is dat je bent verrast om achter te komen en te recognize wat eigenlijk is gebeurd. Heel veel mensen staan zo om te kijken. Ik ken een situatie waar informatie was gehouden. En de informatie is nou out. Dus
whatever that jullie hebben, Stenbock wordt succesvully overkomen. Jullie maakmensen. En ik zie verdriet van jullie maakmensen, omdat jullie maakmensen gaat nou recognize. Het is ook een situatie dat jullie maakmensen kunnen denken dat je was geboren onder de teken van de Stenbock en nou je recognize. Nee, omdat die documentatie en informatie aan jullie maakmensen, especially maakmensen dat komen vanuit het buitenland, die gaat nou recognize dat hey, je bent geen Stenbock, je bent een maker. Oké? Dus het is een situatie waar het is zoiets als je ging keihard om iemand iets te doen en dan val je in de eikel dingen wat je creëert voor de persoon. Oké? Dus wees voorzichtig in deze week wat je gaat doen. Especially mensen dat gaan scheiden, uit elkaar gaan. Als je probeert je partner echt je partner de dingen onder je voet weg te halen, dan je partner komt hier uit. En je ziet je graag iets voor je partner. En jij zelf gaat daarin vallen. Dus wees voorzichtig, especially maakvrouw dat hebben zo'n ik ga het helemaal kapot maken. Zo, dames en heren, als je gaat dat doen, dat je creëert hetzelfde dingen bij je eigen. Oké, dus wees voorzichtig. Dus ik ga het zeggen tegen jullie. Namaste, tot de volgende keer. Ik wens jullie een fijne week. Voor de rest van jullie is een positieve week. De rest van jullie, iemand, een scorpion dat je hebt ontmoet. Deze scorpion komt terug in je leven. Oké? Namaste.